Manuel Wouters heeft de flessen al klaarstaan en maakt speciaal voor ons de French Kiss. En nu de French Kiss, een eigen zomerse creatie. We starten met London Dry Gin. Pastis, vloeibare suiker, vers citroensap, rietsuiker. Een onmisbaar ingrediënt zijn verse braambessen. Daar gebruiken we 3 grote braambessen voor. En we serveren de French Kiss in dit martiniglas. We gaan eerst dit glas voorkoelen met gepileerd ijs. We nemen onze 3 braambessen, een theelepel rietsuiker. Met een muddler gaan we dan die braambessen kneuzen totdat de sap goed zichtbaar is. Dan nemen we onze gin. Daar gebruiken we 4,5 centiliter van. Dan onze pastis. 2 cocktaillepels. Anijs is heel dominant. En 2 cocktaillepels is meer dan genoeg. 2 centiliter suikerwater. Vloeibare suiker kan je zelf maken. 2 delen suiker op 1 deel water. Dan gaan we vers citroensap persen. We gebruiken daarvan 4 centiliter. Dat geeft een zure toets in de cocktail. Dan nemen we onze Boston shaker. We vullen die met ijsblokjes. En onze ingrediënten gaan dan samen bij het ijs. Dan gaan we hard shaken. Open de shaker. Plaats de strainer op de shaker. Verwijderen het ijs. En dan zeven we onze French Kiss in het glas. We gaan deze niet dubbel strainen, aangezien we kleine stukjes braambes willen hebben in onze cocktail. Dan werk ik af met een sterrenijsje. Voor de finishing touch snijden we een zeste van citroen pal boven het glas, zodat de etherische oliën op de oppervlakte van de cocktail komen. We knijpen nog eventjes uit en wrijven nog eens langs het glas, zodat we de citroenaroma's goed waarnemen bij het drinken. En die leggen we dan in het glas. En hier hebben we dan de French Kiss. It's all in a name. Cheers. Kneus braambessen en rietsuiker en voeg gin, pastis, suikerwater en citroensap toe. Alles shaken, zeven en afwerken met een citroenschil en steranijs.